anti, tegen, voor, actie, stop. Anti, tegen, voor, actie, stop. Anti, tegen, voor, actie, stop. Lef, moed, begrip, poëzie, empathie, impact, emancipatie, verzoening, inspiratie, liefde, resonantie, lef, moed, begrip, poëzie, empathie, impact, emancipatie, verzoening, inspiratie, liefde, resonantie, lef, moed, begrip, poëzie, empathie, impact, emancipatie, verzoening, inspiratie, liefde, resonantie, liefde, resonantie, liefde, resonantie. Soms is alles wat je nodig hebt één woord. Eén woord zegt soms meer dan 1000 woorden. Een woord dat zegt dat het oké is, het begin van iets nieuws. Een woord als een ode aan het leven, aan de liefde, aan dit land. Omdat wij dat met z'n allen dragen. Omdat we elkaar begrijpen en omdat we elkaar ondersteunen. Omdat we elkaar waarderen, includeren, respecteren, verbinden. Opdat we elkaar het beste wensen, liefhebben, mooi vinden, loven, betoveren met een woord dat gelijk waard. Een woord dat gesprek aangaat. Een woord dat soms alles even stillegt. Een woord dat stof doet opwaaien. Dat declameert, dat de straat op gaat. Revolutie, emancipatie, anti, actie, stop, tegen, voor. Ik herinner me zaterdagen, ergens in de jaren 80, hoe we woorden op borden schilderden. Hoe we probeerden de letters zo kleurrijk en opvallend mogelijk te maken. En dan togen we naar het Malieveld. En ik speelde veel liever met mijn vriendinnen buiten. Maar ik begreep wel dat daar iets machtigs gebeurde. Dat die massa, die grote massa als één mond, zo'n woord schreeuwde. Het juiste of zong. Het juiste moment. Anti, tegen, voor, actie, stop. Anti, tegen, voor, actie, stop. Anti, tegen, voor, actie, stop. Een woord dat staat als een huis. Muren waarbinnen je welkom bent. Waarin er ruimte is voor iemand zoals jij. Een tafel gedekt met dampende pannen vol gekruid eten. Een woord als een pleister. Op de plekken waar andere wonden hebben achtergelaten. Een pleister waar de huid van heelt en de ziel zalft of kracht geeft, toegang geeft. Toegang geeft, want soms is er maar één woord nodig om een deur te openen. Ook al kom je van ergens anders, ook al ben je anders, ook al loop je anders, ook al ruik je anders, ook al geloof je anders, ook al hoop je anders. Eén woord zegt soms meer dan 1000 woorden. Een woord dat je als een trein brengt naar een plek die beter is. Juiste moment. Volle coupé, mensen die naar je glimlachen als je binnenkomt, de tas weghalen van de enige lege plek in de trein. Een woord dat je hoofd omhoog houdt, net op het moment dat je het wou laten zakken. Want soms is alles wat je nodig hebt, dat je iemand ontmoet, op het juiste moment, met het juiste woord. Zo was de laatste man en die haalde me in op de fiets. En hij zei iets wat ik begreep en ik zei iets terug en hij begon te vertellen over het land waar hij vandaan kwam, wat hij had verlaten jaren daarvoor. En hij vertelde mij dat hij eraan dacht om terug te gaan naar dat land, naar een beter klimaat en misschien ook wel een beter land. En ik knikte en ik moest linksaf en hij kwam nog even achter me aan om te vertellen dat ik zijn dag goed had gemaakt, want hij had zich heel verdrietig gevoeld. Ik had maar één woord gezegd.
juiste moment. Een woord dat weer dichterbij brengt wat ver weg was geraakt. Dat je iemand ontmoet op het juiste moment met het juiste woord. Voor. Stil. Dialoog. Inclusie. Identiteit. Samen. Eerlijk. Samen. Eerlijk. Identiteit. Eerlijk. Samen. Groen. Doen. Groen. Doen. Groen. Doen. Hoop. Groen. Doen. Hoop. Identiteit. Open. Open. Identiteit. Groen. Doen. Welzijn. Groen. Doen. Identiteit. Kunst. Respect. Groen. Doen. Kunst. Respect. Identiteit. Ik heb het gezien. Hoe het zich ergens nestelt in wanden, in vloeren, in bedden. Ik heb gezien hoe een woord tussen twee mensen kan groeien. Van iets, van niets, iets maakt. Een woord dat de plek van iemand anders inneemt. Want mama is soms ook papa. En een oma is soms gewoon die vrouw die aan de andere kant van de straat woont. Die af en toe chocolaatjes geeft. Of een liefdevolle blik. Of een aai over je bol. En een woord zo zacht dat het soms al je knuffels vervangt. Een woord dat je warm houdt, s'nachts als een deken. Soms is een woord een mens dat even tegen je aan gaat liggen en je even aanraakt waar je heel lang niet bent aangeraakt. Een naam op je lippen. Lef, moed. Lef, moed, begrip, poëzie. Lef, moed, begrip, poëzie, empathie, impact, emancipatie, verzoening, identificatie, liefde, resonantie. Lef, moed, begrip, poëzie, empathie, impact, emancipatie, verzoening, inspiratie, liefde. Resonantie. Woorden zijn soms als bomen. Verankerd in de grond, wortels die je helpen te blijven staan bij je standpunt of bij een kruispunt, bij je dromen. Want we dromen ook in woorden en we verlangen in woorden. We verlangen naar woorden. Een enkel woord kan ons lief hebben, kan een gevoel ontdooien of een herinnering tot leven masseren. Ik heb het gezien. Dat een woord als een balkon je kan tegenhouden om niet te vallen onder het gewicht van de wereld. En dat het je loslaat als je te vast zit. En ook dat het je vasthoudt als je iets te los zit. Een woord als een tafel. En iemand die op die tafel gaat staan, in die bomvolle kroeg, en iedereen danst en zingt mee, vrolijk en uitgelaten. En dan dat woord. Dat woord dat de avond nog lang doet heugen. En het drankje zoeter doet smaken. En iemand die dan in de deuropening staat, welkom heet. Welkom, ga zitten, hang je jas op. Welkom thuis, hang je jas op. Als een jas. Als mijn moeder me voor een boodschap stuurde naar de supermarkt, waar de jongens stonden, die staarden en riepen, dan trok ik dat woord aan. En ik voelde me daardoor iets veiliger, want ik hoorde niet wat ze zeiden, want dat woord, dat was te luid. Hoop, troost. Dat soms het uitspreken magie, van een woord al zoiets magisch is, dat het in hoofd en hart en land kan resoneren en zich zo kan manifesteren. Magie, dat de komma's eromheen als sterke armen een massa bijeen kunnen krijgen. Zodat het meer en meer gewicht krijgt. En macht. En geloof. Een woord. Doet. Zegt. Luistert. Schreeuwt. Verwondt. Verbindt. Zit op de bank. Verlaat de zaal voor tijden. Saboteert het politieke debat. Leeft. Duwt. Wordt waar. Wordt woord. Een woord dat zegt dat het oké is. Dat het begin is van iets nieuws. Een ode. Aan het leven. Aan liefde, aan het land, opdat we met z'n allen
dat dragen. Elkaar helpen, elkaar ondersteunen, elkaar waarderen, includeren, respecteren en verbinden. Dat we elkaar het beste wensen, liefhebben, mooi vinden, loven, betoveren met een woord dat gelijk waard. En dat het dan soms alles even stillegt. Opdat we altijd blijven geloven in de kracht van het woord, van een woord. Want een woord zegt soms meer dan een woord. Dank jullie wel.